Het is natuurlijk, dit is ruim 6000 hectare, dit gebied. Met militair oefentrein erbij zitten we op 9000 hectare ongeveer. Dat is voor Nederlandse begrippen een groot natuurgebied, maar internationaal niet. Ik had een paar jaar geleden een groep Russen hier. Een van die Russen had uitgerekend dat zijn gebied 600 keer groter was. 600 dan, keer ja, groter? Ja. En dus hij zei, jullie hebben een ongelooflijk klein gebiedje hier. Yeah. Met in zijn beleving veel te veel publieksdruk erop. Dus het verbaast me dat jullie nog zoveel, want daar waren, hadden ze het dan wel gezien, dat we toch nog zoveel natuurwaarde hier in hebben. Ja, ja. Maar goed, wij refereren alles aan de Nederlandse situatie. Ja. En dan, dan zou je ook naar zo'n gebied zou je best iets cynischer kunnen kijken. Hey, ik krijg vaak de vraag van waarom mogen we hier nou niet in? Jullie doen er verder niks mee. Yeah. Maar dat is juist het idee, en dat zijn we in Nederland niet gewend, dat je gebieden gewoon eventjes niet voor mensen reserveert. Dan komen we daar gewoon even niet. Ja. Om de natuur zijn gang te laten gaan. Precies. Kijk, ja. er is nooit iemand die ingewikkeld doet dat je niet dwars door een aardappelakker heen kunt. Dat begrijpen mensen ook wel, dat niet de bedoeling is. Nou, dan zeg ik altijd, wij verbouwen hier geen aardappels, maar ongerepte natuur. En kun je ook weer zeggen van ja, is dit nou natuur? Ja, er zit een dijk omheen, dit is gewoon helemaal door mensen gemaakt, dus er is helemaal geen natuur. Kijk, maar dat moet je niet aan mij vragen of dit wel of geen natuur is. Er zijn hier omstandigheden die heel veel soorten zoeken en elders niet kunnen vinden. Dat geldt voor vogels, dat geldt voor in mindere mate voor zoogdieren, maar ook voor bijvoorbeeld allerlei planten en insecten. En die kijken alleen maar, wat heb ik nodig? Ik heb rust, voldoende voedsel nodig. Heb ik dat hier? Ja, prima. Natuurgebied, klaar. En in die zin is dit een, voor Nederlandse begrippen zeker, echt een waardevol natuurgebied. En dat wordt in de omgeving nog wel eens onderschat.